Het berekenen van de afstand tot de geluidsbron. Hiervoor gebruiken we twee situaties. Eén situatie is het berekenen van een afstand tot een geluidsbron, bijvoorbeeld onweer. En bij de tweede situatie gaan we ook nog naar een echo kijken. Op het plaatje zie je een onweer en de persoon houdt zijn oor te luisteren om te kijken wanneer hij het onweer gaat horen. Daarvoor heb ik een opname gemaakt en de opname begint heel snel. Daar komt hij al, dat was de flits. En daar is de donder al. Je ziet 6,3 seconden. Gaan we nou weer terug naar de situatie, dan zie je dat de geluidsgolf in het oor terechtgekomen is en dat de geluidsgolf die heeft een bepaalde afstand. Die noemen we S. Die S die kun je weer berekenen met V keer T. V staat voor snelheid, T voor de tijd. De tijd die we berekend hadden, die was 6,3 seconden. De geluidssnelheid is 343 meter per seconde. Het geluid legt 343 meter per seconde af. Ga je die twee nou invullen in de formule, dan krijg je het volgende te zien. S is 343 keer 6,3 is 2161 meter. Dat betekent het onweer is 2,2 kilometer bij jou vandaan. De tweede situatie. Hier gaan wij kijken we naar de echo. De persoon op de heuvel heeft een trompet in zijn hand. Hij gaat zo dadelijk op de trompet spelen. Het geluid komt tegen de wand aan en zodoende kunnen we bepalen hoe ver de wand van hem vandaan was. Daarvoor moeten we even kijken naar de opname. Hier is de opname met stopwatch. De stopwatch start op het moment dat ik zelf het spelen en hij is alweer verstopt, want de echo is alweer teruggekomen. Wat gaan we nu doen? We gaan kijken naar de baan. De baan die hij afgelegd heeft is natuurlijk van de trompet naar het oor en die noemen we ook weer S. En als we daarna gaan kijken, dan zien we ook dat dezelfde formule weer gebruikt kan worden. S is V keer T. Daarvoor hebben we weer nodig die tijd, de tijd die we nu net gemeten hebben, 2 seconden. Iets meer. En daarvoor hebben we ook nodig weer de geluidssnelheid. De geluidssnelheid is weer hetzelfde. De berekening. S is 343 keer 2,4 seconden. En daar komt uit een afstand van 823,2 meter. Dit is de afgelegde weg van het geluid. Maar de wand staat halverwege. Dus de laatste stap die we moeten doen is dat laatste getal nog door 2 delen. 823,2 gedeeld door 2 levert op een afstand van 411,6 meter. Het geluid heeft een afstand afgelegd van 823,2 meter. De wand staat op 411,6 meter. Kijk goed terug in de vraag wat er gevraagd is. Wordt er gevraagd naar de afgelegde weg of wordt er gevraagd naar de afstand tot aan de wand? Succes ermee!